Het zit hem als gegoten, de laarzen en de overal. Boer Bram zou zo in partij een eigen boerderij kunnen runnen. Het enige dat verraadt dat hij eigenlijk wielrenner is het startnummer op zijn rug. Hij speelt zijn rol in de korte voorlichtingsfilm met verven. Maar dat zie je het ook eens een keer van een andere kant, hè, als fietser. Als fietser zie je als zo'n tractor als een onding, zeg maar, hè, waar je omheen moet of wat alleen maar lastig is. Maar in zo'n tractor zie je eigenlijk veel minder. En je bent natuurlijk veel minder wendbaar. Ook mountainbiker Bart Brentjes heeft een rol te pakken. En hij ziet het vaak gebeuren, irritatie tussen weggebruikers. Ja, soms die wielrenners zijn ook wel een beetje actief bezig, dus met een hoog adrenalinegehalte in hun body. Dus er zijn al snel wel ergernissen. En ook mensen die het zelf druk hebben of die gehaast zijn of geen tijd hebben om even te wachten achter een paar fietsers. Eigenlijk zou ook een wielrenner die in Zuid-Limburg gaat fietsen eerst een keer op een tractor moeten zitten. En zo moet het dus. De boer en wandelaar houden rekening met elkaar. En Jan Smeets stopt keurig op tijd voor boer Bram. De campagne Goed gezien, boerenverstand in het verkeer is een initiatief van de LLTB in samenwerking met Limburg Cycling. Het is een hot item, want zeker in de afgelopen jaren met coronaperikelen is het nog een stuk drukker geworden. Met als logo of met teken dit, zorg dat je elkaar ziet en weet wat de ander doet en een beetje respect. En zou een filmpje dan wel helpen of zou je gewoon keihard bekeuringen moeten uitdelen? Nou, een filmpje dat helpt om de mensen echt bewust te maken. Ben een beetje galant en gun de ander wat. Tankink spreekt als oud-profrenner de amateurfietser streng toe. En juist eigenlijk als wielrenner ben je ook wel, hè, de meeste mensen zijn hier gewoon ook te gast. Dus gedraag je dan ook als gast. Hè? En ik bedoel, als er een tractor aankomt, je kunt zelf ook een keer stoppen. Want je bent aan het fietsen en het is geen wedstrijd. Dus je hoeft niet precies zo snel mogelijk van A naar B.